Luc, het is nu zomer. Ik weet dat je heel vaak deze programma gewoon inleidt en zelf van alles en nog wat doet. Maar het is lokaal televisie. Wat betekent het voor jou, die lokaal televisie uiteindelijk? Ja, zoals je weet, ik ben de lokale media, lokale televisie ingerold in meer dan een jaar geleden toen ik bezig was met het organiseren van een referendum rond de Amsterdamse kabel. Dat is niet helemaal gelukt, maar als gevolg daarvan was ik toch, ja, ik raakte betrokken bij die lokale media. En ik dacht, weet je wat, ik ga zelf ook een programmaatje maken. Dat is Mystère Media geworden. We doen dat nou een maand of 9. En ja, je werkt er zelf ook aan mee. Het wordt langzamerhand beter, we leren goed. En het leuke van een lokale televisie is dat het kleinschalig is. Vrij goedkoop, we maken het niet duur. En je kunt er allerlei dingen in kwijt. En je raakt ook nog in contact met allerlei leuke mensen. Dat zeker, in ieder geval. Je hebt nu iedere week 2 uur programma gehad. Dat is toch een hele tour uiteindelijk om dat iedere keer te herhalen. Iedere week keer op keer. Ja, nou ja, ons principe is dat we zelden dus programma's herhalen. We maken steeds nieuw. Wat dat betreft, ik vind het jammer dat die lokale televisie zo vaak de dingen herhaalt. Dus wij proberen het een beetje professioneel te doen in de zin van we herhalen niet. Ja, 2 uur per week. 4, 5 maanden geleden was dat een hele tour. En onze editor Richard die klaagde toen ook, zei, oh, het is zoveel. En ondertussen zijn we wat vakkundiger geworden of wat sneller. Of we hebben gewoon wat geleerd. Dus die 2 uur is vrij makkelijker. Vrij makkelijk op het moment. En ja, eigenlijk kijken we naar 4 uur aan het eind van het jaar. En misschien nog verder. Heb je nog veel meer mensen daarvoor nodig? Hoe wil je dat verder aanpakken? Nou, dat heeft een beetje met die lange termijn plannen te maken. Ik heb voorzichtig mijn voelhorens uitgestoken naar A2000 om te kijken of ik op termijn van een jaar of misschien wat langer een heel programma kan krijgen, een heel kanaal. En wat houdt dat in? Dat betekent dat we bijvoorbeeld 8 tot 10 tot 12 uur televisie per dag zouden maken. Dat is natuurlijk een hele sprong van 2 uur nu naar 8 uur per dag. Maar dat valt ook wel mee, want zoals je ziet, Salto 1, Amsterdam 1, doet het vaak met 1 uur en dan 7 keer herhalen en maken ook maar 7 uur nieuw materiaal per week. AT5 heeft een hele lange tijd maar met een paar uur per dag nieuw materiaal wat gedaan. Maar het heeft een beetje te maken met hoe maak je televisie? En dat ik begin in te zien dat lokale televisie maken gewoon heel iets anders is dan met hele grote cameraploegen en hopen mensen televisie maken. Lokale televisie is kleinschalig. De apparatuur daarvoor komt steeds dichterbij, het wordt goedkoper. We kunnen met DV, dat zijn digitale camera's, werken en editen. Het wordt steeds makkelijker en het wordt ook steeds, ja, het lijkt haast of ik aan het leren ben of de mensen van onze ploeg aan het leren zijn hoe je dat moet doen. En het lijkt haast of de informatie op ons afkomt. Mm-hmm. Dat idee dat je vreselijk druk moet maken over hoe je programma er volgende week uit gaat zien, dat raken we een beetje kwijt. Het gebeurt gewoon net zoals hier. We gaan ergens vandaag naartoe en dan komt er alweer een stukje programma uit. Vandaag waren we bij de RAI voor een muziekcongres. Ik heb heel vaak een camera bij me. Andere mensen van de ploeg hebben ook camera's bij zich. En je ziet straatmuzikanten of je loopt ergens tegenaan. Het gaat steeds makkelijker. En zeker omdat ik via het Centrum Mystère allerlei interessante gasten krijg, is het maken van programma's natuurlijk ook vrij simpel. En dat versterkt elkaar. Die mensen willen ook graag op televisie, komen dus naar het centrum. Kortom, het gaat heel makkelijk. Ja, maar dat vraagt toch enorm organisatietalent en ook improvisatie. Nog misschien nog veel meer dan organisatie uiteindelijk. Nou, flexibel zijn daarvoor. Ik denk dat je vooral open moet stellen voor wat er om je heen gebeurt. Wat ik leer is dat iedereen een verhaal heeft. Iedereen, je kunt de vreemdste mensen kom je op straat tegen, maar iedereen heeft een verhaal. Ofwel iemand is helemaal gek van kamelen in de Sahara, of heeft op zijn achterkamertje een verzameling postzegels. Of iedereen heeft een verhaal. En waar het om gaat is om te leren die verhalen toe te laten. En heel lang dacht ik dat je dan in een kantoor moest gaan zitten en vreselijk druk bellen en faxen en e-mail bekijken wat er in de wereld gebeurde. Maar eigenlijk moet je helemaal niks doen. Het komt er gewoon wel op je af als je daarvoor open staat. Dan bellen er wel mensen of komen langs. Het gebeurt zo vaak dat er mensen gewoon aanbellen en quasi toevallig langskomen met een interessant item.
En die mens in wezen moet je de ruimte geven om een verhaal kwijt te kunnen. Juist. En dat is wat ik zie voor lokale media. Je moet de mensen in de stad weer de ruimte geven. We hebben, laten we zeggen, door de grote media, het Hilversum, zoals we dat in Nederland noemen, die zijn veel te ver weg van de mensen. Je komt daar niet bij. Als je als burger nogal eens in zo'n programma mag, dan mag je naar Hilversum komen. Dan kom je in het programma en dan krijg je 20 seconden of 30 seconden om wat te zeggen. Je krijgt nooit de tijd, nooit de ruimte om iets te zeggen. Nou, lokale televisie kan wel ruimte bieden aan mensen. En dat is veel leuker. Dat is ook veel leuker om te maken. Want je hoeft je niet zo druk te maken over die tijd. Je kunt gewoon mensen uit laten praten. Je kunt heel veel verschillende onderwerpen aanpakken. En je kunt het een beetje laten ontstaan. En dat is wat ik nu zie, dat we in Amsterdam, waar op dit moment al iets van 2000 mensen betrokken zijn bij die lokale omroep, zowel voor radio als tv. Meeste daarvan, of bijna allemaal, zijn ze natuurlijk vrijwilligers. Een paar mensen bij Salto die daar in de organisatie werken. Maar voor de rest zijn het vrijwilligers die in Amsterdam een heleboel radioprogramma's en eigenlijk bijna 2 volledige televisieprogramma's maken. Ja. Nou, dat is een kweekvijver voor van alles. Maar het is ook een verbinding tussen het medium en de mensen op straat. In wezen, als ik het zo hoor, ik zou bijna kunnen zeggen dat jij een academie begonnen bent, een televisieacademie, wat we hier nog niet hadden in Amsterdam. Nou, er is in Amsterdam een filmacademie, maar... Ja, maar dat is toch iets anders? Ja, die leiden, ik geef daar wel eens een dagje of een toespraak. En dan blijkt dat die mensen dat niet zo begrepen hebben op lokale media. Want dat is allemaal heel klein en daar kunnen ze geen naam mee maken en daar krijgen ze geen grote budgetten voor. Dus de mensen van de filmacademie kijken daar een beetje op neer. Mm-hmm. Ik vind juist dat wat mensen zoals Mohammed Alvers doen met Mokum TV, met 1 camera en 1 record, dat je toch programma's maken waar mensen naar kijken, buitengewoon interessant. Dan mag de technische kwaliteit misschien niet helemaal perfect zijn, maar het zijn wel uit het leven gegrepen programma's. Het zijn programma's die te maken hebben met wat de mensen bezighoudt. Dus ik vind het grote voordeel van lokale media dat je gewoon heel dicht bij de mensen kunt staan. Dat het een soort... Het is eigenlijk heel fijn om te maken. Het is als mensen een probleem hebben in de stad, als een... Ik ben erg gevoelig voor dingen als parkeerproblemen en zo. Maar ook andere problemen kun je makkelijker naar voren halen. Je kunt makkelijker nog eens die politici aanschieten. Het is allemaal niet zo serieus, zo zwaar. Mensen mogen best fouten maken. We merken ook dat bijvoorbeeld de politie steeds makkelijker wordt. Een maand of 6 geleden moest je dan, als je met een politieagent iets wilde praten, moesten ze toestemming vragen. Maar we zien steeds meer dat die lokale politiemensen ons kennen en zeggen hallo. En gewoon zeggen wat ze ergens van vinden. Laatst was er nog waren we op een cannabisfeest. En dan kan zo'n agent heel rustig zeggen, nou, het is heel gezellig en leuk. We hebben het aardig in de hand. Zonder dat hij gelijk zijn baantje kwijt is. Ja, dat is wel heel belangrijk, geloof ik ook inderdaad. Ja. Dat de mensen zich kunnen uiten. In welke provincie dan ook. Wat ik ook wel zie is dat je heel veel verschillende topics hebt in jouw programma's. Ja? Dus in wijze lokaal tv hoeft niet te betekenen dat je met lokale problemen enkele te maken hebt. Nee, want ik ga erg van mezelf uit. Maar Richard en andere mensen die voor ons werken ook. Wat zij leuk vinden, doen ze. Jij vindt bijvoorbeeld muziek leuk, dus we zien heel veel muziekstukjes, stukken over muziek. Ik reis veel en ik heb een aantal bedrijven in de sfeer van de computers en ik ben hoofdredacteur van een computerblad. Dat betekent dat als ik naar een conferentie ga ergens in Montreal over computers of over het internet, dat ik daar natuurlijk ook op televisie iets over breek. Of als ik naar Californië ga, waar ik veel vrienden heb, dan neem ik dat mee. Ik probeer wel de dingen die daar spelen een beetje te vertalen naar de gewone problemen. Ja. Ik was in Californië en daar viel me op dat ze daar, net als Amsterdam, die groene bakjes heeft. Ze hebben daar blauwe en gele en rode bakjes. En dat hele afval verdelen. Het is echt waanzinnig. De blauwe blikjes en de groene blikjes. Alles moet apart. En ook daar vinden ze dat een beetje belachelijk. En dan herken je zo'n stukje problematiek. Van waarom moeten we nou dat alles scheiden? Terwijl, ik begrepen heb in heel veel grote steden. En ook voor een gedeelte in Amsterdam. Het dan door de ophaaldienst gewoon weer bij elkaar gegooid wordt. Want ze kunnen het helemaal niet verwerken. Ja, dat zijn inderdaad van die hele leuke dingen. Maar om terug te komen op die academie, zeg maar, hè, want dat vind ik toch wel heel interessant zo. Wat voor soort mensen zou zo'n academie verder moeten ontwikkelen? Want je hebt heel veel mensen. Wat ik denk dat voor lokale media van belang is eigenlijk wat ook voor lokale politici van belang is. Je moet gewoon dicht bij de mensen staan. En ik wil in dit programma, maar vandaar mijn plannen om een heel kanaal te gaan doen. Ik wil mensen gewoon de kans geven om dat te leren, om dat contact te maken. Nou, ik heb een bepaalde stijl voor mezelf en daar bereik ik bepaalde mensen mee, maar daar schrik ik over andere mensen mee af. Ik geloof dat er
dat we mensen zouden moeten hebben die gewoon bereid zijn om te luisteren naar wat er speelt. Het gras horen groeien heet dat in de journalistiek. Mensen die goed weten wat er om hen heen gebeurt. En dat daar ook de nieuwswaarde, maar in ieder geval de mediawaarde van zien. En het lijkt niks, maar als er inderdaad in je omgeving iets gebeurt, wat laat ik vandaag een voorbeeld geven. Ik kreeg in de post een brief van een of ander piramidespel, een hele grote folder. Als je media gevoelig bent, dan zie je die folder en dan denk je, hey, hoe komt die folder daar? Zou ieder Amsterdammer die gekregen hebben? Is die met het wijkblaadje meegekomen? Hoe is dat in de bus gedaan? Heeft de PTT dat gedaan? Want zo'n piramidespel waar je dus geld kunt verdienen doordat steeds mensen inleggen en zo, is toch op de grens van het wat onwettige. Daar zijn wat bezwaren tegen. Dat interesseert me dan. Dan spitsen mijn oren zich en denk, wie zou dat nou geregeld hebben? Ben je daarachter gekomen? Nog niet, maar ik denk dat je mensen die televisie willen maken daar gevoelig voor moeten worden. En dat ik daar best zou willen helpen en dat de Ministerie Media daar dus een plek voor heeft. We hebben allerlei apparatuur, we hebben ruimte, we hebben eigenlijk een heel grote studio van 800 vierkante meter waar we allerlei dingen kunnen doen. En waar mensen die dus interesse hebben om achter de dingen even te kijken. Ja, je kunt die folder lezen, maar je kunt je dus ook afvragen, hoe komt die folder daar? Wat betekent dat? Wat is dat? Of wat me heel vaak overkomt, ik krijg dan zo'n brief van de gemeente. Bij u in de straat wordt in de komende weken dit of dat of dit gedaan. Dat kun je lezen, ter kennis nemen en zeggen, nou, het zal wel. Of je kunt je nog even afvragen, hey, hoe zit dat? Heb ik daar wel inspraak in gehad? Zou het buurtcomité daar wel van weten? Hoe zit dat? Even doorvragen. Even gevoelig zijn voor wat erachter kan zitten. En dan blijkt heel vaak dat je daar toch de eerste in bent. Dat als je bepaalde dingen ziet, dat het heel nuttig is om die vragen te stellen. Toch wel. Ja. Dus ik denk dat eigenlijk lokale media zijn voor de democratie. En misschien dat is een heel groot woord. Maar voor het bij elkaar horen van een stad. The texture of society heet dat mooi in het Engels. Maar dat ze bij elkaar horen. Dat de ene Amsterdammer niet aan de andere Amsterdammer zomaar voorbij kan lopen. Met lokale media kun je daar wat aan doen. We worden weer meer een gemeenschap. Ja, het is ook zo toch dat de lokale media uiteindelijk multicultureel zou moeten zijn. Als je hebt het over één gemeenschap. Want onze gemeenschap is ook zeer multicultureel. Hoe zie je dat? Ja, multicultureel in de zin, er zijn mensen die van voetballen houden, mensen die van hockey houden. Maar je hebt ook mensen die de ene sociaal-culturele achtergrond hebben, uit een ander land komen. Rijke mensen, arme mensen, gekleurde mensen. Amsterdam is een smeltkroes. Je ziet in veel steden in het buitenland, en ik reis veel, dat heel gevaarlijk kan zijn. Je kunt daar hele ghetto's van krijgen. We gaan in Amsterdam die kant op. Ja, dat is jammer. Ik denk niet dat je daar wat aan doet door te ontkennen dat die eenheden er zijn. Dat mensen hun eigen culturele ervaringen willen hebben. Dat ze hun eigen muziek, hun eigen synagoges, hun eigen tempels, moskeeën of wat dan ook willen hebben. Maar wat je wel kunt proberen is om de zaak open te houden, te praten met die mensen. Niet programma's maken waar geen zwarte, gekleurde andere mensen in komen. Maar gewoon alles op een bepaalde manier toch een beetje door elkaar te hutselen. En bij elkaar te houden. De problemen van de mensen in de ene wijk. Het kan toch niet dat de misdaad alleen in één wijk is. Dat zijn toch allemaal problemen die over de hele stad uitwaaieren. Dat de parkeerproblematiek wel in het centrum zou zijn en niet in andere wijken, omdat mensen daar een andere kleur hebben of ander soort auto's. Dat geloof je toch niet? Het lijkt vaak zo. Het lijkt vaak zo of de politiek wordt bepaald door een hele beperkte groep mensen. En ik denk dat lokale media daar wat aan kunnen doen. Als ik bijvoorbeeld de radioprogramma's wel eens hoor van Salto, daar zit een waanzinnige variëteit in. Dat zijn de mensen die de stem van het volk laten horen. Want dat zijn allemaal gewoon mensen die het als vrijwilliger doen en hun familie en relatie hebben. Die ze natuurlijk allemaal voeren en zeggen, joh, kan je dat eens niet naar voren brengen? Ik denk dat Amsterdam heel blij moet zijn met zijn lokale media. Ik denk dat we pas aan het begin staan van een lokale mediacultuur. En ik heb gezegd, ik ga een volgende stap zetten. Ik wil nu eens proberen een heel kanaal te maken op een commerciële basis. Dat wil zeggen, me niet meer gebonden te hoeven zijn aan wat Salto dan nog is. Namelijk geen reclame, dus ook. Dan moet het ook allemaal heel erg beperkt zijn. Ik denk dat je met een klein beetje commercie iets verder kunt komen. Mm-hmm. En om maar eens een voorbeeld te geven. Het is toch te gek dat er in Amsterdam ontzettend veel culturele evenementen zijn. In, noem maar wat, arena, in
Paradiso, in de Melkweg, in Mysterium, overal zijn evenementen. En tot nu toe is er niemand op het idee gekomen om daar een speciaal programma voor te maken. Er zijn wel, hier en daar vind je een agenda op Salto. Maar een echt programma wat al die dingen naar voren haalt, is er niet. En dat mocht ook eigenlijk niet volgens de mediawet, want je mocht geen reclame maken. Want dat is natuurlijk onzin, want dat zijn juist, zeg maar, instellingen of zakelijke bedrijven die het moeten hebben van een beetje promotie. Dan komen de mensen, dan kunnen we weer leuke dingen in Amsterdam halen. Het zou enorm helpen als dat op een geregelde basis zou kunnen. Dus ik denk dat ik in mijn kanaal, waar ik dan naar streef, en dat zal best nog wel een jaar van een half jaar duren, ruimte zou willen geven naar dat soort instellingen. Dat ze gewoon iedere week op een vast tijdstip kunnen laten zien wat er die week gebeurt. Dat is reclame natuurlijk en dat zal ook geld kosten. Helemaal gratis kun je ook zo'n programma niet maken, maar het helpt wel om de functie van de stad te verbeteren. Om mensen hier te kunnen halen die je anders niet kunt betalen. Om de zalen vol te krijgen, klinkt wat simpel. Hetzelfde geldt voor hotels en museums. Er is nog geen echt goed Amsterdam promotion programma. Nee, en ik heb gemerkt dat Salto, de organisatie die daar dus wat subsidies heeft te vergeven, in ieder geval niet geneigd was om onze subsidie te geven om zo'n programma te maken. Want wij wilden in de zomer een Engelstalig programma doen, 1 uur, dan een paar keer herhalen, speciaal gericht op de toeristen. Zodat ze in hun hotelkamer of waar dan ook kunnen zien wat er deze week in Amsterdam te doen is. Mm-hmm. Niet alleen het Rijksmuseum, maar gewoon ook de kleinere dingen. Wat voor leuke winkels zijn in Amsterdam, en daar wilden we een programma over maken. Nou, Salto heeft besloten dat ze datgene niet haar taak vindt. Maar ik denk dat heel essentieel is, dat kleine ondernemingen, ook in Amsterdam, en de meeste hotels zijn helemaal niet zo groot, maar de kans krijgen om hun stukje te brengen. Om hun evenement, hun pianobar, hun mm-hmm. bijzondere aanbieding, de pizza van de week, het concert van de week, al die dingen mogen best naar voren komen. Dat kan niet op de nationale televisie. Dat kan op een kleinschalige manier, naar mijn gevoel, wel als iemand daar een kanaal voor maakt. Nou hebben we in Amsterdam AT5. AT5 is dus zeg maar half commercieel. Het zit een beetje tussen Salto en het commerciële stuk in. Maar ja, dat is toch een hele dure club geweest met miljoenen verliezen. Moet nog forse subsidies krijgen. En op een of andere manier werken ze niet erg efficiënt. Het heeft een functie. Ik geloof dat ik me daar best aan wil optrekken. Ze maken hele goede programma's en cover het lokale nieuws. Maar hun commerciële basis lijkt me nog niet echt gezond. Je hebt niet het gevoel dat ze een eenheid vormen met het bedrijfsleven. Misschien komt dat door de structuur. De kranten hebben er wat te zeggen gehad bij AT5. Kan dat beter? Ik weet het niet. Misschien niet beter, maar zeker anders. Daarvoor hebben we ook mensen nodig. Mensen die dus zeg maar op termijn van 1,5-2 jaar een carrière zouden willen hebben in de lokale media, die moeten maar eens bij ons langskomen, eens bellen, programmavoorstellen doen. Want nu is de tijd dat we een organisatie moeten gaan opzetten om dat te gaan doen. Mm-hmm. En dat is nog heel primitief. We praten echt niet over cameratreinen met 10 camera's. We praten over mensen een camera meegeven en een microfoon. En dan moeten ze hun verhaal maar proberen over te brengen. En zoals je zegt, een academie. Een televisieacademie voor lokale televisie. Ja, dat is toch ook de manier om het te leren uiteindelijk. Pas als je zelf het kan, kun je gewoon eventjes een crew hebben van 3, 4, 5 mensen. Toch? Ja, nou dat niet alleen. Ik denk dat je over heel beperkte crews moet praten. Je praat over 1 of 2 mensen in plaats van 3, 4 mensen. Het kan gewoon niet uit. Dat is duidelijk. Als je een paar 100 gulden per uur kunt uitgeven voor een programma, kun je daar niet veel mensen aan besteden. Maar de techniek wordt kleiner, handzamer, dus het kan. En wat we vooral nodig hebben, zijn mensen die een goed idee hebben. Een soort gevoel voor wat een programma moet zijn. Mm-hmm. Die categorie televisiemakers is er bijna niet meer. Nu heb je dus wel de mensen in het Hilversum die denken, je hebt een geluidsman en je hebt een scriptgirl en je hebt een regisseur en je hebt een cameraman. Dat is een heel team. Wat wij nodig hebben zijn one man bands. Dus mensen die alles zelf kunnen. En die het ook durven. Ja, en ik denk dat is gewoon de psychologische aanpak daar het allerbelangrijkste voor is. Mensen die durven de wereld in kunnen kijken, misschien een tikje eigenwijs, eigenzinnig, met een duidelijke mening, maar toch wel bereid om te luisteren naar wat er een beetje speelt. En het leuke is natuurlijk als je een programma kunt maken met een heleboel mensen, dat je toch een zekere verscheidenheid krijgt. Ja, nou, bedankt Luc. Dat was ons zomergesprekje. Heel gezellig. Nu weet ik ietsje meer. Dankjewel.